intens en nooddoording. Nog bezig met mijn mond gaan schudden. Mijn ogen doorzeer van zoomtong tot deugd en mijn oogbon masseren. Op een moment dat ik stoppen, voel ik de vermoeidheid weer naar boven komen. De daktvaal van mijn aanzetten niet meer voelen en alles draait maar met bovenkracht. Net een smoor die in mijn hoofd dan.